voor Sanje. Cooking. Iets melk erbij. Nou, nee, best wel veel. Ja. Volgens mij is het iets te veel. Ja, Dat is ook een kookvideo dit. De eiers gaan niet kapot. Ja, prikken ze er even lek. Jeroen, de prik. Er maakt iets te veel melk gehad. Volgens mij wordt dat nog niet. Hou ook mee. Dat is een kookvideo wordt dit, hoor. Kookvideo. Dames en heren, welkom bij Cooking maken. Cooking met de staf. Frankrijk. Dat is niet goed geworden. Sanne Moet er is nog meer ei mee? Dat is duidelijk niet goed. ei aan het Maar dat is dan niet goed. Je ziet het schijn ontstaan, hè. Dat is het teken van de de ionisatie van de eieren. Gaan we de min of de plus? Nou weet Waar is onze appelsap? Die staat op tafel. Ja, maar dan weet je gewoon dat het druk is op het werk. Dan weet je gewoon dat het druk is op het werk. Volgens mij hebben wij thuis zelfs Wow, net heb je niet nou meer. serieus van die dingen voor tussen je tenen?